De komende weken kan het Venrays volledig gaan herleven. Samen hebben het historisch platform Venray en Albert Heijn Jan Linders de handen ineen geslagen en in actie opgezet om stickers te sparen in een speciaal plaatjesboek. We kregen het verzoek en wij hebben heel veel spul. En hiermee kun je dus al je spul wat je dus hebt bij Roinet, wat op Roinet staat, kun je dus tentoonstellen of bekendmaken bij de gemeenschap van Venray. Ja, het is onze hobby. En daarom doen wij daaraan mee. En dat is hartstikke leuk om te doen, uiteraard. Hoe hebben jullie bepaald welke beelden en verhalen in het album terecht zijn gekomen? Nou, we zijn eerst begonnen met het bepalen van welke items we er allemaal in gingen doen. En dan vanuit die items ga je foto's zoeken. Maar dan kom je op 300-400 foto's terwijl je er maar 250 mag hebben. Dus dan ga je er weer een hoop uithalen. Kijk, een jaar of 6 geleden is er ook zo'n boek uitgekomen van een andere supermarkt. En daar wilden we dus geen kopie van hebben. Dus we hebben dus gekeken naar het aantal foto's waar we mochten hebben. We mochten 250 foto's gebruiken, maar niet diezelfde die dus in het vorige boek gebruikt zijn. En ook de beschrijvingen andere thema's. We hebben 23 thema's. En, dus van de 6 kan ik noem maar iets, tot alle burgemeesters die we hier in Venray gehad hebben. En de zorginstellingen die er geweest zijn, Sint-Dan en Servaas, dat staat allemaal beschreven. Dus. Wat maakt dit album volgens jullie bijzonder voor de inwoners van Venray? Nou, dat die weten hoe Venray er vroeger uitzag. Want het blijkt gewoon, ook op Facebook, dat mensen heel erg geïnteresseerd zijn in de foto's van toen en nu. En mensen interesseren zich daarvoor, voor die oude foto's. Hoe zag het er ooit een keer uit? Het eerste exemplaar werd uitgereikt aan burgemeester Uitenhaag. Een boek met alle afbeeldingen. Hoe komen de mensen aan de plaatjes? En je krijgt bij iedere 10 euro aan boodschappen krijg je 4 plaatjes. Dus ja, dat schiet wel op als je 4 plaatjes per keer krijgt. Maar het is wel boodschappen doen. Dus, Later komt er nog een keer een ruilactie. Maar dat komt te zijn de tijd wel in de lokale media. Wat hopen jullie dat mensen voelen of leren wanneer ze het album compleet hebben? Dat ze de geschiedenis van Venray weten te waarderen en kennis krijgen van de geschiedenis. Want er staat heel veel in.